Leuk dat je kijkt naar deze cursus over lijnen en perspectief hier in Rotterdam. Mijn naam is Niels en ik ben straatfotograaf. En zoals je kan zien zijn de omstandigheden vandaag eigenlijk niet optimaal. Het is regenachtig, het is winderig en waarschijnlijk zijn er een hoop fotografen die vandaag liever thuis zouden blijven. Maar wat zo leuk is aan straatfotografie is dat je altijd en overal kan fotograferen. Omdat je kan werken met de omstandigheden die je toebedeeld zijn. Dus daar gaan we vandaag mee aan de slag. Toen ik voor het eerst begon te fotograferen, toen deed ik eigenlijk wat de meeste mensen doen. Ik begon alles en iedereen te fotograferen. Mijn vrienden, mijn familie, mijn straat, mijn stad. En ben ik dus eigenlijk ook meteen begonnen met straatfotografie. Want dat is het bijzondere ervan. Je hoeft de straat maar in te lopen en je kan je omgeving fotograferen. En je bent eigenlijk al bezig met straatfotografie. En wat daar zo bijzonder aan is, is dat je je alledaagse omgeving op een andere manier leert bekijken. Je gaat nieuwe lijnen zien, nieuwe contrasten. Je moet omgaan met de omstandigheden die je op dat moment hebt. Want op het moment dat het zonnig is en het is midden op de dag, dan kan je de schaduwen en de reflecties gebruiken. Op het moment dat het zoals vandaag wat fletser is, maar de straten zijn nat, kan je misschien daarin wat reflecties en nieuwe contrasten leren zien. Dat vind ik dus bijzonder aan straatfotografie. Daar gaan we ook vandaag verder mee aan de slag.